Hi allemaal, in deze video wil ik jullie een ooglip laten zien die je dus zou kunnen maken als je een bril draagt. Ik zelf heb echt al jaren een bril. Jullie hebben hem nog nooit gezien omdat ik overdag eigenlijk altijd lenzen draag. Ik vind het zelf prettiger, maar ik heb natuurlijk ook wel eens dagen dat ik gewoon echt heel erg moe ben of dat mijn lenzen niet mee willen werken. Nou, lens dragen, scannen, fuzzy troubles wel. Dan draag ik dus mijn bril. En daarom leek het me eigenlijk leuk om een look te maken die je dus zou kunnen gebruiken als je een bril hebt. Dit is mijn bril, ik zal hem even opzetten. En eigenlijk draag ik mijn video's nooit omdat ik altijd een beetje bang ben dat het een beetje gaat weerkaatsen, zeg maar. En ik heb hem nu echt een paar weken of zo, of een maandje. En ik had gewoon weer een nieuwe nodig. Die andere deel was gewoon op. En ik heb best wel sterke glazen. Ik heb hem ook echt nodig. Ik kan niet zonder bril, zeg maar. Eigenlijk is die voor mij heel belangrijk. Dus ik ga jullie laten zien hoe je een look zou kunnen maken. Als je een bril draagt, zijn de donkere plekken of wallen onder je ogen natuurlijk extra goed zichtbaar. Daarom is het ook aanbevolen om die met concealer eigenlijk weg te werken. En ik gebruik hiervoor de Under Eye Concealer van de HEMA. Omdat ik het mooi vind om de blush wat feller te maken, kies ik dus voor een fellere blush met een highlighter.
En dat vind ik mooier, zodat het wat meer opvalt, zeg maar. Ik heb de oogschaduw wat lichter gehouden, omdat eigenlijk je eyeliner eruit knalt met een bril. Hiervoor is het belangrijk om een wat dikkere lijn te maken. En ik doe dat met een 2-in-1 eyeliner pen van Essence. En dat doe ik, die heeft twee kanten, dus je heeft een dunne en een dikke kant. En ik gebruik dus de dikke kant.
Nou, nu ben ik dus klaar. Ik ga jullie laten zien hoe het er dus uitziet met mijn bril. Dan ziet het er dus zo uit. Ik vind het zelf wel mooi. Ik heb het toch niet heel erg uitgebreid qua oogmake-up. Maar dan wel eventjes de eyeliner wat dikker aangezet. En dat vind ik dus zelf wel mooi. Waardoor mijn ogen nu wel een beetje uitspringen. En daardoor heb ik ook voor een fellere lipkleur gekozen. Zodat dat ook een beetje de aandacht trekt. Ik doe hem nu weer eventjes af. Want anders dan zie ik dubbel. En dat is heel vervelend. Nou, ik hoop dat jullie het leuk vonden om te zien. Het was gewoon een idee die ik wilde geven hoe ik het meestal doe. Misschien doe ik het zelf wel heel anders. Of, nou ja, anyway. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. En als je het leuk vond, doe even een duimpje omhoog. En abonneer je op mijn kanaal, zodat je op de hoogte blijft van de nieuwste video's. Ik zie jullie snel weer. Doeg!